zien die van dicht. Wat gebeurt hier? Nou, we hebben hier een biologische rundveehouderij. Ha, Hi. Bas. Nelleke. Hi, Nelleke. Ja. Een biologische rundveehouderij. Ja. En het hoofdtak van ons is Minenboer. Dat is eigenlijk veel interessanter, want hij weet er meer van. En wij zorgen dat er biologische melk en vlees komt. En dat is wat wij doen. En hier wordt als eten verbouwd. Dat doen we zelf. Dit is puur voor eigen consumptie. Nee, we verkopen ook wat in het winkeltje. Al door waar het bord stond. Ja. Ja. Ja, dan hebben ze elke zaterdag verkopen we dan melk. Het is heel leuk. Gewoon, iedereen neemt zijn fles mee en ik schenk. Dat mensen niet. Ja, dat is echt wel heel leuk. Ja. Dus daar kun je ook geen plastic aan te passen? Nee. Dan neemt zijn eigen glazen fles mee en ik schenk het zo. Zo'n Engelse melkfles van vroeger. Ja. Heel mooi. Heel eigen. En is dat melk die dan nog bij wijze van spreken warm van de koe is? Nou, die is wel al in de koeling geweest. Ja. Dus die komt van, ja, maar het kan echt smerig gemolken en dan komt het in de koeling. Dan tap ik het af en dan verkoop ik het in de winkel. Dus het is helemaal mooie, rauwe, echte, gezonde melk. Ja, je kan ze een Yakultje kopen om de goede bacteriën binnen te krijgen, maar die kan ze ook lekker een eigen melk, verse melk. En onze koeien die krijgen de tijd om te groeien. Die krijgen lekker gras eten die. Ja, en bij de Yakult, dat zit ook weer een plastic Ja, verpakt. dat ben je ja, goed. Ja. Maar dan kan je eigenlijk beter gewoon lekker een glaasje melk drinken. En dit zien... Dit zijn afgekeurde schapenhonden. Och, en Dus waarom zijn die afgekeurd? Omdat dit is een ongeleid projectiel. Oeh, En dan hebben we door dit is nou de kippen. is dit de kippen aan het klieren? Deze heeft ook met de schapen meegelopen. Maar de schapen renden over hem heen. Dus die is een beetje te lief. Oh. Een hele leven. En dan wordt ze afgekeurd natuurlijk. Ja, dan werd ze afgekeurd en dan komt ze hier op als boerderij en dan mocht ze toch een beetje meerennen. Ja, Ja. daar had het niet zo op deuner begrepen. Nou, het is een draak eigenlijk. Het is eigenlijk, Een draak. het is eigenlijk het is een hele knappert, maar een klein hartje zeg maar. Ja. Ja. Het heeft veel praatjes. Wat is dat nou? Hé, vooraan, dat met die plumen? Nou, ik weet het eigenlijk Kunt niet ze meer. dat eten? Nee. Dat was zo'n beetje vervulling en ik ben nog wel aan het oefenen, want ik heb eigenlijk nooit een tuin gehad. Oh, dus van de oorsprong heeft hij geen groenvingers? Nee, nou heb ik wel zwarte. Nee, ik noem ze de mooie paarse pluimen als ik de zaadjes bewaar. Ja. Ja. Volgens mij giet dat als drek, hè, dat grij. Ja, dat giet als terecht, want het is overal terecht gekomen. Laat nog eens zien die handjes van dich. Hey. Kijk, hij wordt mij... Ja. Vroeger had ik prachtige prinsessenhandjes, maar nu is het afgelopen. Oh, dus de bisprinses Aaf. Ja. Of de bisprinses op de echt, maar dan de zelf gekweekte ertjes. Nee, dat is voorbij. Want ik heb wel eens in het begin, toen ik net maar goed, toen ik hier net kwam, toen zei als ik dan ergens een optreden had gehad en ik heb me echt prinses gevoeld, dan zei Peter, ga maar zelfs even flink poep schuiven, dan ben ze weer Terug op aarde. Oh, dus dat zou je meer mensen moeten doen die een beetje neven de schoon gaan lopen. Ja. Mogen die poep komen schuiven? Ja, moet ze wel even met me overleggen, dat wel. Maar die kunnen hier zeker komen helpen. Op vrijwillige basis. Kan ze hier, en ik denk dat dat heel goed voor in de kop is. Een soort van Retreat, ja, maar keihard werken. Ja. Ja, en dan dat is misschien wel ooit een planning met mijn ooit schuur, maar ja, wie weet, het is veel werk. Hè? Want help me even, ik zeg van als ik vroeger een optreden had gehad, wat heeft ze dan precies gedaan? Van Luna de Band. En Brechtje en Nelleke met de carnaval hebben we ooit een keer meegenomen. Dat is al lang geleden, hè? Hoe lang geleden? Nou, Brechtje en Nelleke weet ik, 4 jaar, ik weet het niet meer precies. En Luna de Band, ja, dat is al langer geleden, 10 jaar geleden of zo. En dik songs? Ja. Zingt ze nog steeds? Af en toe mag ik nog meezingen. Mij zingen? Ja, de harmonie, nee, maar de jus er, nee. En de zingt ze met de harmonie dan? Af en toe mag ik hier mee. Ja. Maar moet je even kijken dan? Eens kijken of het er allemaal netjes uitziet. Nou ja, waarom blaft hij nou? Omdat hij gewoon irritant is. Oh. We kunnen even de baby's even kijken, is dat leuk? De baby's? Nou, als kalfjes, normaal gewoon de kalfjes gelijk bij de koe af, hè? Ja. In een gangbare wereld, maar ook biologisch vaak. Waarom is dat? Omdat die, ja, dan is het makkelijker en dan maken ze ook net zo'n binding. Ja. En dan krijg je ook net zo'n drama als ze van elkaar afhaalt. Ja.
Maar bij ons mogen ze 2 maanden mogen de kalfs bij de mama's drinken. Maar is dat niet nog erger? Want dan zien ze echt aan elkaar gehecht. Nee, want en na dan... 2 maanden beginnen ze overal te proeven. Dan beginnen ze bij alle mama's te proeven. Kom, kijk even naar de kleine, dat is leuk. Ja, leuk. En ik weet eigenlijk niet hoe het door nou... Maar dat is die een boer? Dat is mijn boer. Oh, die een boer. En wie lang kent ze die een boer? Kom, we lopen even heen. En dan roep ik de boer. Oh, de rups de boer, oké. Is dat wat? Ja, ik vind het prima. Er is nog veel meer te vertellen, dan zeg ik. Hoe lang kent ze die een boer al? Nou, 7 jaar. 7 jaar. Kijk, we zien hier hebben we een nieuw dak erop. Hebben we gekregen van onze vrienden, maar toen we trouwden. Het is allemaal nog wat... Het is allemaal... G-app. Oh, kijk, de kinderwagen. Hij zal klaar staan. Nou, nee, dat was het te laat voor je. Oh, dat was te laat voor. Nee, dan een beetje eieren. Hé, maar dat is nog eens een origineel cadeau. Ja, van, leuk, van de vrienden, een daak. Wie had je geen geld gevraagd? Geen geld gevraagd, maar tijd. Wie schreef dat erop? Ik, met liefde. Dus als ze hier komt, ben je altijd welkom? Ja, nou, als het fatsoenlijk gedrags. Oké. Daar kan ik mee leven, dat snap ik. Net te veel rotzooi filmen. Kom eens er even bij. Dit is heel... Wat is dat nou? Ja, dit is een hele leven. Dat is een hele leven? Ja, dit is een hele leven, ook voor de dieren ook. Kijk, want we krijgen geen extra geld voor, hè, als we een kalf bij de koe laten. Maar die krijgt wel extra... Ja, Goedemorgen. Wat we bleef? zijn onderweg. Ja, ze zit net van, dat is mijn boer en dat is een hele leven. Ah, Hi. ja, dankjewel. Oh, kijk, dat is ook van die heentjes. Kijk. Ja, die zijn Ja, nog wel zeker. wat... Ja, we kwamen hier toevallig voorbij en we zagen net dat ze de moestuin de tuin inging. En toen kwamen we met elkaar in gesprek en Ja. nou mochten we de babytjes zien, Kom, zei ik ze. zeg, Oh, de de babytjes kleine. mogen ze even zien. Ja, dat is goed. Kom maar. Ja? met Kijk mij, maar ja. even. Tuurlijk. Kies mij? Ja, ik ben het Ja? Kijk. Je moet hier natuurlijk echt aan wennen. Heel lekker als schatjes. Die zijn nou, hoe lang zien ze? Oh, wat is Peter nou? Wie oud zien ze, Peter? In gooi 2 maanden nou. Die is langer toch? Ja, ruim 2 maanden. Maar, En die is- de jongste is zeg maar 7 weken en de oudste 2,5 maand. Kijk, en door heb ik de winkel. Dus als ze hier vlees of melk komt halen, dan weet je wat je eet. Oh, dus We eten niet de kalfjes op, maar de kans nou, dit is natuurlijk wel zo, als ze vlees eet, dan heeft ze ook baby's gehad. Dit is ons manneke, dit is Flokkie. Zie je dat? Oh, Dat is het kijk. manneke. Ja. Is dit nou typisch stierengedrag? Nou, weet je wel hè? Is nou hanengedrag meer hè? Ik heb me wel eens laten vertellen dat, ook in dit programma trouwens, dat als stiertje, wordt ze niet altijd alt. Wie is dat hij? We hebben zeg maar, we halen maar een paar stierkalven aan voor eigen fok, voor dus de nieuwe aanwas. Moeten we dus wel een beetje selecteren dat we geen inteelt krijgen, dus ook af en toe weer vreemd bloed aanvoeren. Maar hij weer die toch, 4 jaar, 4,5 jaar. Maar de meeste stierkalfjes die hij dus het bedrijf verlaten als nuchter kalf, dus zeg maar 3-4 weken, die weer inderdaad niet haalt. Maar daar hebben wij, hij toes, kunnen we die en mogen we die niet halen. Ja, maar goed. De meisjes werden wel oud, want we hebben er een, hoe oud is de oudste? Ja, de melkkoeien, de oudste, die is 16 en gemiddeld komen we er toch wel dat ze zeg maar de leeftijd halen. En hoe is die trouwens ook dat koeien dat die ook vriendinnen hebben? Koeien hebben vriendinnen. Ja. Koeien hebben echt, dat zien net mensen. Dus die doen geen De high rest- tea, maar die doen een high milk. Ja, dat is, maar dat is populaire meisjes. Dat is ook vriendinnen die nou al vriendinnen zien. En als die Echt, later hoor? oud zien, dan staan die ook neer van elkaar in de voorhek of boeten neer van elkaar of liggen ze bij elkaar. Dat is echt hoor. En dat is populaire meisjes, dat zien een beetje wat, ja, die blinken wat meer, die staan al op de beste plek. En dat is ook wel eens die gepest werden. Dus dat is echt... Het zien net mensen. Of mensen zien net koeien.
We blijven Oh, dat bevalt me nog beter. Ja, zie, we blijven- mensen zien net koeien. we blijven kuddedieren, hè. Ja, Ja. ik kan ze echt zien dat we als mensen, ja, dat we echt kuddedieren zien. Want als er bijvoorbeeld slechter is, niet zo lekker is, dan laten ze me allemaal in de steek eigenlijk. En wij mensen, ja, wij doen wel voor elkaar zorgen, maar we moeten wel opletten dat we blijven zorgen voor elkaar. Ja, ondanks dat door alle technologische ontwikkelingen ik het gevoel heb, en ik ben niet de enigste, dat de samenleving steeds individueler wordt. Ja. Krijg je ook steeds veel meer gevoel van die enorme kudde-evenementen. Ja. Waar mensen dan enorm bij elkaar kroepen om toch nog dat gevoel te hebben van we maken deel uit van een kudde. Ja. Ja. Vult je dat ook zo? Ja, zeker. Ja, zag je, die koeien is heel sterk een maximum. Die koeien is eigenlijk ook heel sterk een maximum wat op een staal eigenlijk zeg maar kan begrijpen en herkennen. En dat leed ergens rond de 70 stuks. Kijk, dat is niet precies. Maar dan hield op een gegeven moment op dat koeien elkaar nog kennen. Dat Het is is de wel- lijst eraan, ja, is nummer 2 en 3 en 6 stuk. Dus dat is, we proberen dan een beetje het kuddegedrag te stimuleren, zover als we het in een bedrijf ook kunnen. Dus de kalfjes tot die nodig doorzitten, die blijven dus bij de mam tot 2 maanden. Dan kunnen ze nog gewoon bij de moeder drinken. En tijdens de weidegang blijven de kalfjes dan toe in de crash. En in de oven komen ze er weer gewoon bij. Is dit de crash? Nee. Maar dit is dan, dit is al af. Deze zijn dan zeg maar. Dit weer loeders, die drinken dan... Loeders? Ja, die drinken dan niet alleen bij de man, maar dan drinken ze overal. Dus dan beginnen ze overal de melk. Dus dan beginnen ze te loederen. Dus dan is de binding met... Sticht dat bedrag of is dat een algemeen? Want ik Nee, heb dat het nog niet. dit verzin ik ter plekke. Ja, is dat zo, Peter? Ja, dat is- Ja, maar als we ze dan van de mam afhalen, want dat is eigenlijk een beetje een geheim, want we proberen een heleboel boeren, biologische boeren, de kalf bij de koe te gooien, maar het is gewoon een moeilijk moment wanneer ze ze vanaf haalt. Dat ze geen toestanden krijgt met de moeders. Kijk, er zien, als een kind naar de crash brengt, hebben ze ook al moeders die kwaken bij de crash. En kinderen, en dan hebben ze ontspannende Ja. moeders en kinderen. En dat hebben ze bij koeien ook. En wij hebben gemerkt dat rond deze tijd, hè, als die beginnen te loederen overal, dat het dan een goed moment is, dan kunnen we ze eraf halen. Dus betekent dat je in de crash nou nog jongeren? Ja, we hebben nog kleine baby's. Echt hoor. Oh. Ja. Is dat Hè? niet? Maar